Oh jee. Had ik daar nog een zin? Wat mag ik zeggen? Wat ik jou geleerd had? Oh ja, wat had ik jou geleerd? Nou, weet ik al niet. Ik wist dat nog wel. Van Fries zoek ik meer kansen om het te gebruiken bij andere vakken. En daarmee kan het Fries een positieve stimulatie aan en andere vakken kunnen daarbij soms ik beter tegen hun rug komen. Dan moet ik het eerst beleggen. Hé, dat ben ik. Oh, wat ik je geleerd heb? Oh, ik heb je het workshop gedaan. Heel leuk. Wat een verreedje. Oh, dat duurt heel lang.